In de extra vandaag veel aandacht voor de persconferentie van epidemioloog Izzy Gerstenbloed. Hij stelt dat er de laatste dagen veel fake nieuws over het coronavirus is verspreid. Dat veroorzaakt paniek. En paniek is de grootste vijand van de gezondheidszorg, aldus de deskundige. Er is volgens hem nog geen coronavirus gesignaleerd op Curaçao, maar de kans dat het gebeurt is groot. Tegelijkertijd zegt Gerstenbloed dat we op Curaçao meer buiten leven en minder op elkaar zitten dan in sommige Chinese steden. Dat zou ertoe moeten leiden dat de ziekte, als het hier eenmaal is gekomen, zich minder snel verspreidt. Er is nog geen coronavirus op Curaçao, maar mocht het hier komen, dan zijn we goed voorbereid. Dat stelt epidemioloog Izzy Gerstenbloed. Net als bij elke griep zijn volgens hem vooral mensen met een slecht afweersysteem kwetsbaar. Ook is er nog geen vaccin, maar iedereen heeft zijn eigen verantwoordelijkheid om te voorkomen dat hij wordt besmet. Het coronavirus wordt overgebracht via de adem en meestal aan mensen die dicht bij een besmette patiënt zijn. De situatie bij het On Vacation Hotel bij Parasassa is gisteren nog verder verslechterd. De eigenaren hebben gisteren wederom de werknemers niet betaald. Die wachten al lange tijd op geld en hebben gisteren het werk volledig neergelegd. De veelal Colombiaanse all-inclusive gasten zijn boos en hebben geklaagd tegen zowel lokale als Colombiaanse media. Minister Hendrik Koeiman van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn heeft gisteren met personeel en toeristen gesproken. De eigenaren hebben beloofd vandaag de salarissen te betalen. Minister Koeiman zegt de boel in de gaten te blijven houden. Gisteren werden straffen opgelegd in een hoger beroep. Het gaat om een zaak van 5 februari 2017 waarbij een 40-jarige Curaçaoenaar thuis overdag in zijn slaapkamer werd doodgeschoten. Een Curaçaose 39-jarige man is gisteren veroordeeld tot een gevangenisstraf van 18 jaar voor zijn rol in de liquidatie. In eerste aanleg kreeg de man 16 jaar opgelegd. De opdrachtgever was een 70-jarige Curaçaoenaar. Die heeft ook in hoger beroep 18 jaar gevangenisstraf gekregen. De derde verdachte is een man uit de Dominicaanse Republiek van 22 jaar. Hij heeft nu 8 jaar cel gekregen in plaats van de eerder aan hem opgelegde 16 jaar. Oud-topman van de Girobank Eric Garcia mag nog tot in ieder geval 14 mei zijn straf uitzitten in huisarrest. De rechter heeft het huisarrest, dat in augustus vorig jaar werd opgelegd, gisteren verlengd. Garcia is inmiddels 79 jaar oud en voor zijn gezondheid is het beter dat hij thuis zit en niet in de gevangenis. Garcia werd in mei vorig jaar veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Ook moet hij nog $11 miljoen terugbetalen dat hij zou hebben verduisterd als curator. Per 4 februari gelden er nieuwe prijzen aan de pomp. Voor een liter benzine daalt de prijs met 4 cent per liter. Diesel zal echter met 2 cent per liter stijgen. Bij 1 februari worden ook nieuwe tarieven ingevoerd voor water en elektriciteit. Beide zullen licht in prijs dalen. Vanavond is het zover, de finale van het Tumba Festival. Wie wordt de opvolger van Dibo Doran? Het is de 50ste editie van het Tumba Festival en er doen 31 artiesten mee. In totaal treden 10 bands op. Wie de winnaar is, zal waarschijnlijk pas ver na middernacht bekend zijn.